Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal, fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Weinig ziekte onder docenten, dat gaat over de vele besmettingen, griepbesmettingen, ook mensen die COVID hebben gekregen. Er zijn veel mensen die zich ziek hebben gemeld op Curaçao, maar het onderwijs, tenminste in ieder geval de scholen van het Rooms-Katholiek Schoolbestuur, hebben daar nauwelijks last van. Dat heeft Roy Lapierre van het Rooms-Katholiek Schoolbestuur tegen de Extra gezegd. De docenten zijn in grote getalen weer begonnen met het nieuwe schooljaar, dus er is geen sprake van het uitvallen van lessen. Veel leerlingen hebben het wel zwaarder getroffen. Veel van de scholen op Curaçao zijn een groot deel van de leerlingen niet opkomen dagen, omdat het verstandiger is even uit te zieken thuis. National Alliance wint verkiezingen. Gisteren was het parlementsverkiezingen op Sint Maarten. 20 stembureaus waren open van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds. Toch duurde het nog tot 6 uur vanochtend voordat de uitslag bekend werd gemaakt. En daaruit kwam naar voren dat de partij National Alliance van de zittende premier Silveria Jacobs de verkiezing heeft gewonnen. Haar partij is van 6 naar 4 zetels gegaan. Coalitiepartij UP is van 4 naar 3 zetels gegaan. Er zijn 4 partijen die 2 zetels hebben gekregen. NOW, PFP, URSM en DP. Dus de komende periode zal er moeten worden gepraat over een nieuwe coalitie met tenminste 3 partijen. Want het parlement van Sint Maarten kent, zoals u weet, 15 zetels. Situatie is onder controle, dat heeft de minister-president van Curaçao, Gilmar Pik-Pisas, gisteren gezegd. Hij deed dat als waarnemend minister van Volksgezondheid en ging in op de verhalen over een toename van het aantal mensen met griep en COVID. Er zijn inderdaad mensen in het ziekenhuis opgenomen. Het is een punt van zorg, maar de situatie is wel onder controle, zo heeft de minister bekendgemaakt. Ook roept hij iedereen op om zijn of haar steentje bij te dragen. Handen wassen, afstand houden, mondkapje dragen waar het nodig is. En er is een oproep gedaan voor mensen om zich te laten vaccineren, om een boosterprik te halen. Vanaf gisteren kan iedereen van 60 jaar en ouder dat doen bij Sakito, bij de uitvoeringsorganisatie Geneeskundige en Gezondheidszaken. Dat is op de Piscaderaweg 49. Iedereen van 60 jaar en ouder kan naar binnen lopen tussen 8 uur 's ochtends en 11:30 en tussen 1:30 en 4:15. Nog steeds Trago-meisjes werkzaam op Curaçao. Dat zei een beklaagde gisteren bij een hoger beroep van een zaak waarbij hij terecht staat voor het runnen van een café op de Rooseveltweg met Trago-meisjes. Het Openbaar Ministerie had eerst een $500.000 gulden gevraagd aan achterstallige niet betaalde belastingen, inkomsten verzwegen en dergelijke. Uiteindelijk is de beklaagde veroordeeld tot $15.000 gulden, maar in het hoger beroep kwam nog naar voren dat de beklaagde het onterecht vindt dat er nog heel veel Trago-cafés zijn op Curaçao. Rond Curaçao werken nog veel Trago-meisjes. En dat juist dit café wordt achtervolgd door justitie. Er moet meer duidelijkheid komen en er moet gelijke monniken, gelijke kappen worden gepredikt. Dat betekent dat de overheid strenger daartegen moet optreden. Aqualectra keert geen dividend uit. De water- en elektriciteitsbedrijf van Curaçao. Het betaal gaat over de periode 2019, 2020, 2021. Geen dividend uitbetalen. Er is wel winst gemaakt. Maar in de voorgaande jaren was er zoveel verlies dat het niet verstandig is om het dividend uit te betalen. Het geld moet gebruikt worden om het bedrijf financieel gezond te houden, zo heeft Aqualectra laten weten. Dan vertrekken de zusters na 182 jaar. Dat gaat over de bekende zusters Franciscanessen van Roosendaal. Zij gaan Curaçao en Bonaire verlaten na inderdaad 182 jaar. Het aantal zusters is dermate klein geworden en de leeftijden erg hoog, zodat er voor het bestuur van de congregatie geen andere keuze overblijft dan in goed overleg met de zusters die nog woonachtig zijn in het klooster het besluit te nemen onze missie op Curaçao en Bonaire te gaan beëindigen. Aldus het bestuur van de zuster Franciscanessen van Roosendaal.
Dan gaan we naar Bonaire, want 8 Bonaireanen hebben een zaak aangespannen tegen de Nederlandse overheid. Dat doen ze samen met Greenpeace. Het was eerder aangekondigd en nu toch ten uitvoer gebracht. Verschillende bewoners van Bonaire samen met Greenpeace hebben de Nederlandse staat voor de rechter gesleept omdat ze een betere bescherming eisen tegen klimaatverandering. Ze benadrukken de urgente noodzaak en zeggen dat Nederland voor Bonaire en ook voor Saba en Statia, maar dit gaat in dit geval om Bonaire, te weinig doet om het eiland voor te bereiden op klimaatveranderingen. Daarom moet de rechter zich er nu over buigen, aldus de 8 Bonaireanen. Dit was belangrijk nieuws. We hebben nu een break en dadelijk nog meer nieuws. Na año 2009, familia Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo, na começar com 4 truck de mixer, pump truck, anto planta fácil. Wat nos awe. Awe nos tem just 4 truck de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant, com capacidade de no menos 120 cub per hora. Corta explicação de ready mix batching plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclar, dingen mixer die planta e não dingen truck. We beginnen bij Suriname. Desi Bouterse, de oud-legerleider en oud-president van Suriname, zal zich vandaag niet melden bij de gevangenis. Dat heeft zijn echtgenote vanochtend bekendgemaakt. Bouterse had zich vanochtend moeten melden bij de Santo Boma-gevangenis voor een celstraf van 20 jaar vanwege de decembermoorden in 1982. De vrouw van de oud-president liet aan de pers echter weten dat haar echtgenoot zich niet gaat melden omdat ze vindt dat het om een politiek proces gaat. Verschillende leden van de partij van Bouterse, de NDP, hebben zich inmiddels verzameld bij de woning van de 78-jarige. En zij willen voorkomen dat Bouterse door autoriteiten uit het huis zal worden gehaald. Wordt vervolgd. Dan gaan we naar Bonaire, want we hadden gisteren aandacht voor Clark Abraham. De gedeputeerde van Bonaire, die heeft laten weten dat wat hem betreft er geen enkele reden is dat hij als gedeputeerde zou moeten opstappen, omdat er een uitspraak is geweest in een rechtszaak tussen een bedrijf van hem en Fondation Maria Dal. Hij moet geld betalen omdat de spullen te laat zijn geleverd, maar dat staat volgens hem los van zijn politieke functioneren. Verschillende oppositieleden hebben gisteren een persconferentie gehouden, waaronder James Kroon, oud-gedeputeerde Henny Tielman en adviseur Juni Wout. En die gaan allemaal in op de situatie, ook op andere punten. Maar wat betreft de situatie rond Clark Abraham betwijfelen ze of je dat zo makkelijk weg kunt schuiven. Volgens hen heeft het wel degelijk invloed op de gedeputeerden en zou er toch meer gedaan moeten worden dan enkel zeggen van ik treed niet af. Punt. De oppositieleden hebben hier tijdens een persconferentie aandacht voor gevraagd. En dan gaan we weer even naar Sint Maarten, want we hadden het net al over de verkiezingen, maar het waren hele bijzondere verkiezingen. Er werden de hele dag door op Sint Maarten beelden vertoond over hoe het ging met de verkiezingen. Men is heel blij dat het aantal mensen dat is gaan stemmen groter is dan in de voorgaande jaren. Om een idee te geven, in 2014 ging nog 70% van de mensen op Sint Maarten stemmen. 2 jaar later was dat 65%, toen 62% en in 2020 was dat al gedaald naar 59%. Sint Maarten was heel bang dat het verder zou gaan dalen en is daarom blij dat nu 65% van de mensen is gaan stemmen. Zoals bekend kende Sint Maarten in de eerste 10 jaar, nadat het een autonoom land binnen het Koninkrijk werd, veel politieke onrust. De afgelopen 4 jaar was er een regering van de National Alliance samen met de UP. Nou, die kunnen niet samen, ze kunnen wel samen verder als nieuwe regering, maar ze hebben dan de steun van een van de andere partijen nodig die ook zetels hebben gekregen. National Alliance heeft 4, UP 3. Dus dan is er voor Sint Maarten in ieder geval zijn nog 2 zetels nodig. Dat kan van de NOW, de PFP, de URSM of de DP. En op die manier zou Silveria Jacobs verder kunnen gaan als minister-president. Of dat gebeurt, moeten we de komende tijd
gaan afwachten. Wat ook interessant is het lijstje met mensen die de meeste persoonlijke stemmen hebben gekregen. En minister Otmar Oddly van de UP, die staat op de tweede plaats op de lijst, maar die heeft wel het meeste aantal stemmen gekregen op Sint Maarten, namelijk 775. En Luc Mercelina heeft 704 gekregen, dat is nummer 2. Mevrouw Westcott-Williams, al lange tijd natuurlijk een vaste waarde in de Sint Maartense politiek, kreeg 502 stemmen en Sylvia Jacobs 469. We houden het voor u in de gaten wat er gebeurt op Sint Maarten. Opvallend was dat de stembussen om 8 uur dichtgingen, maar dat pas vanochtend om 6 uur. Dus 10 uur later de voorlopig definitieve uitspraak kon worden gepresenteerd. Dat betekende dus dat er heel lang nodig was om alle stemmen te tellen. Het ging om in totaal meer dan 14.000 mensen die hebben gestemd. Volgens het hoofd van het stembureau op Sint Maarten is er niks vreemds aan de hand. Duurde het gewoon meer tijd voordat alle stemmen correct geteld werden. Nou, u bent weer op de hoogte. Dit was het programma Extra Journaal. Ik hoop dat u maandag weer kijkt. Dan hebben we meer nieuws voor u en ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste, tot ziens.